Ik vond mooi maar je fuck maar die Eduard. Ja, we ingelijk opbliksem, dat is aardonderen. Wat is aardonderen, joh? Nee. Het is een papier voor ongeluk. I'm out of focus. Can't concentrate. Het is een mooi team, we begonnen in Rotterdam. We zijn nu bij Meppel, Heavy Meppel. And I can't celebrate. Even nog een geheime missie, hè? Dan moet je praten, Eduard. Dat is een geheime missie dit. Ja, eigenlijk wel. Rotterdam is een mooie stad. Meestal soort mensen. Wel aardige architectuur. Hint. Sommige mensen die met vakantie, andere mensen maken ontwerpen op kantoor. Out on you. I'm so out of it, I don't even know how to spell my own name anymore. Oh, je kent hem wel? I'm out of love. I'm out on you. I'm so out of it, I don't even know how to spell my own name anymore. Het is wel mooi, we zijn aan deze kant. Maar zie wat mooi skyline hierover gaat. Gaan we een mooie skyline pakken? Ik vind het mooi hier, Eduard. Vind je het mooi? Zo in Rotterdam wen je wel. Maar het is echt mooi om zo nou naar hinnen te gaan, hè? Ja, Dan kun je weer dan voort. bloot het ook mooi, hè? Dan bloot het mooi. We gaan naar de Westzeedijk. Dan pak ik de Google Maps er een die. I'm out of love. I'm out on you. I'm so out of it. Tje. Dank u. Dit architectenbureau heet het Prieswoen. Dit uitstier voor het pand van Longetaal op het Oudehuis Kerkhof. Dus zij hebben het woen, maar hun ontwerp. Dus dat zal gebouwd worden. Dus daar ben we hier om te filmen. En, nou, heel wat ik het waan. Je bent weer nog klaar. We gaan nou al je snijshots opnemen. Hè? Voor de meesten in het witte is dat je snijshot opnemen. Als je voor een gesprek gaat en wat een stik uit. Dan moet er even een shot doorheen. En die hebben we nog makken. Al je werk in de meesken, al je type in de meesken. En dan gaan we even naar de Maas. Die is hier dichtbij, hè? Ja. Die roekst toch al. Wow! Ja, dat even een stoer. Wat fotografeer je nou? Nou, je ziet die prachtige skyline hier. Dat vind ik zo mooi. Ik vind het echt mooi, hè? Als je zus net om mijn gezinnenbril op maar ik ben gewoon trendy in eigen. Dat hele spul. En wist wat ik mooi is hier, Eduard? Nee. Hij je geweldig Surinaams ziet. Waarom niet? Ik wil 2 broodjes Dina, bakbanana met saus. Lekker broodje, ja? Smaakt goed, hè? Heerlijk. Ja, lekker toch? Wat is dit nou? Broodje bari hin, alle beetje stromkoor, alle soorten vlees. Dingen zijn altijd goed. Laam, Oh, goed. ein, lekker eindje erbij. Nee, er zit geen ei in. Ja, dokzak. Nee. En lauw het has het niet meer, hè? Nee, hè? Skande, jong. Kan niet, maar drink je wat speelt, man. Ja. Ik zal even spelen opbargen, joh. Ja. Er zijn een boel opbargingen in de Dus tas. wat, dan doen we even een harde knip. En dan ben we aan met de Sjen op het nieuwe centrale station van Rotterdam. En daar komt hij. Hey, de magie van de film. Dan ben we op Rotterdam Centraal. Prachtig nieuw gebouw. Ze wil je voor een kunstwerk gaan. Terwijl wereldbollen, maar dat zoek zo skande vinden. Want dit, als je daar binnen, zodat het hele gezicht op dit station verdwijnen laat. Maar ja, ik heb geen verstand van kunst. Of in de ordening, maar ik vind het gewoon net mooi. Ja, het zit er hierop. In Rotterdam. Weer heel mooi, we komen wel weer eens. En ik voel machtig dat ik even in een vlog van Eduard, gewoon mijn favoriete tv-programma. Dus als je het leuk vindt, even toen kom hegel en subscriben. En geef me ook nog het. Katsa! Ja, dit is een lauwtje. Ik vind
vind mooi volk, maar die Eduard. Oh, ja, zeker. Hey, kan ik kletsen? Huh? En kan ik kletsen? Ja,